Ik weet nog dat het in de periode weer dat Marianne Vaatstra kwam te overlijden. Oh, Famke, lief Famke, weer een hastelhuis verleden. Boeker, moest u alsjeblieft nergens omkomen, want ik had je nog krek netjes en leuk en mooi. Dus ik zet mijn gitaar voor de wc maar al even binnen. Goedemorgen. Een naaidij, een naaienvlag. En naaidij, en naaienvlag. Zaken met Sanne Squallen, maar die woer nog even. Wat ophellen uit het theater toe, want wat lijkt er nog? Een bal. Een bal. Dus wie hut de bal nog even op? Dan is toch mooi voetballen, jongen? Het lijkt wel super mooi waar, zaken Thomas. Ja, dat ik 18 graden. Echt weer? Nou, dan kan denk ik als je van een mooi boetenbordje was, kan de jas wel uitblijven. Als we erin vielen. Nou, als je de bal even pakt. Ja, het lijkt me hier in dat rendingje. Nou, als je die even op de kering. Of vind je die eruit? Dat is maar even shit. Bel eens al je bal, daar in de gas. Ja, dan word ik daar helemaal in. Ja, waar had ze daar bracht? Kom samen. Ja, maar keer de auto en dan komt ze maar weg. Ja, leef een bal. Jo, Wij een achterdel. is goed, pap. Oh, netjes. Zij training dan achter de autodel. Ja, heel netjes. Mooi, hè, hoe ze gaan daar al dan bewust van binnen blijkbaar. Dat ik steeds van ik ga keren, dat ik dan achteruit ga. En iemand erachter del. Dus dat vertelt het me even. Wat ik van plan ben is sowieso nog even bij mij een versje dwanen. Ik ben mijn versje bezig over zwemles, over diploma zwemmen. En ik hier toen een oproep gedaan en weer al je leuke reacties. Oh, zit ik wat op zeker? Ja, hi. Al die leuke reacties op kamer, waaronder van zaken die zwemjuf. Dus ik denk dat vind ik wel een leuk idee. Dus daar start ik maar, dan zien we wel hoe vier over komen. Ja, dan met zaken van een beetje voetballen, dat is de riem omskat. Ja, top. Slaat het zo? Zo, ik ga heel in Burgenbracht bij opa Herman en Beppe Sjoukje. Die gaan door bij nog 10. Dus misschien aannemen lekker keieren met mooie waarschuwen. Dus doei! En dan zal ik naar Broeksterwoud. En ik zal dus even bezig met Bennenvest schreeuwen en mijn theater. En ik dacht misschien nog wel leuk om te vertellen, want ja, werd het schreeuwen nou wat bij komt, zeg maar. Want ik weet nog wel, dat bedacht ik wie kreeg. Ik weet nog precies, zeg maar, wanneer ik mijn eerste echte versjes kreeg had. Ik denk dat daarvoor ik wel eens wat pogingen dienen had, dat het echt een beetje, nou ja, krijg net weer, zeg maar. Maar ik denk dat het er rond de 10 alweer hier west had ongeveer, dat ik begon bij mij wat schreeuwen van dingen. En dat doe ik dus eigenlijk nog altijd. Altijd nog aan het schreeuwen. Ik weet ook dat ik ik schreeuw er eigenlijk nooit de laatste jaren net meer in. Maar ik ga vanaf mijn zoon of 8e een dijboek bijhouden. En dat schreeuw ik dan net elke dag. Maar nou ja, wel wekelijks of maandelijks. Dus ik ga echt 12 van die hele dikke dijboeken vol met nou ja, al die dingen wat ik mij maken ga natuurlijk. Maar ook met gedichtjes, versjes. Dus die kan ik er wel eens even een keer bijpakken. Kan je wel eens even in mij nemen. Dat is wel leuk om weer om te lezen. Ik, ja, van die bladzijden die ik ben helemaal trokrost heb. Want ik natuurlijk hier geleden hoor, maar Height of Map, hier weer wat uitfretten. En dan op dat moment ben ik natuurlijk heel leuk. Maar mijn hart kon dat dan net verteren. Dus dan kraste ik de hele bladzijde. Ik ben helemaal trok, want ja, toen winnen ze wel even. Dus jammer dat ik nog wel eens een keer wat eronder steert. Maar ja, dat is wel echt typisch Tim. Ik ken er heel... Ja, ik kan heel moeilijk in die boosheid dan blijven. Ja, dat fret dan om me. Dus het wie vaak zich alweer redelijk gauw goed. En ja, het leven is te kwart en te leuk en te mooi. En familie is te dierbaar om leven te houden en te hebben. Ik zit me nou correct te bedenken. Het is eigenlijk wel heel mooi waar om binnen te zitten om te schreeuwen. En ik schreeuw meestal met pen en papier, zeg maar, dus net op een computer of zo. Vooral met lietse dingetjes als versjes. Dus ik denk dat ik even moeten zitten gaan. Jelke en ik ga juist er al even de tuin wat fatsoeneerd van Safieren. Dat lukt mij verbouwen. Maar nou ja, dat ziet er wel weer wat beter uit. Alle bouwspullen even onder het aardak. Dus ik denk dat ik even een hoekje creëer en dan ook lekker boeten doen kan. Voor. En nee. Nou, zij is toch best smoek. Van nou is dit prima, dus hier zeg ik wat van nu.
boeken er mooi bij. Ik vind het wel gezellig, denk ik. Ik ga naar de slag. Hi. Ik ga versgewek al een beginsje maken. Hier ga ik zo goed als aanmaken. En dat wil ik even met hem delen. En het versje gaat dus over zwemles. En benam over diploma A. Dus hakje. Het is uiteindelijk dan vier voor diploma A. Na al die mannen oefen je mij ik er dan voor. Ik pak mijn tas, mij de zwemkleer. De badskom mat ik mij. In het zwembad beter ben ik vogelvrij. Ik spring, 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 sta van de kant. Het zwembad beter in. Ik zwem, zwem, zwem dan door de ring. Als hier ik Niels dien. Ik zie je nog, ieders goed en doch het op een ei. In het zwembad beter ben ik vogelvrij. Mijn kleren zwemt het best wel zwaar, maar ik jou geen belies. Ik zwem samen naar de orenkant, ik ben een blauw en fries. Meer jouwt een tomke omheen en laat het dan in mij. In het zwembad beter ben ik vogelvrij. Ik spring, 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 sta van een kant, het zwembad beter in. Ik zwem, zwem, zwem dan door de ring, als zie ik Niels dien. Ik zie je nog, ieders goed en doch het op een ei. In het zwembad beter ben ik vogelvrij. Je vroeg mij dan een varenta en daar steen ik waarom. Ze zei het haast goed in best dien en jouwt mij dan de hand. Ik krijg dan mijn diploma A, wat ben ik blij je mij. In het zwembad beter ben ik vogelvrij. In het zwembad beter. Ha! En men hoeft net meer mij. En men hoeft net meer mij. Maar ja, ze kennen zonder bandjes. Wat erg hoor. Het is 12 uur. Ik heb hier het komt zaken uit. Dus ik zal zaken ophellen. En nog krijg ik even wat leuks met hem dan, denk ik. En dan gaat hij naar voetbal. En dan komt Ildo ook alweer thuis. Boeker, was u alsjeblieft nergens aankomen? Want ik had je nog krek netjes en leuk en mooi. Dus het zou heel mooi wezen. Ja? Op hoop van zegen. Ja? Nee? Ja? Ik zet mijn gitaar voor de wisselgiet maar al even binnen. Zo, dat lijkt het me heel verstandig. Ik ga naar Shaggy. Nergens aankomen, hè? Nee, nergens aankomen. Later. Nou, Zaken is weer thuis. Hi, Zaken. Lekker boete zitten, jongen, hè? Wil je wat drinken? Ja. Ja? Waar heb je zin in? Ranja. Tjoch. Hey. Hoe heet het op squallen? Leuk. Mooi. Wat gaan we dingen? Voetballen. Voetballen. Tuurlijk. En dan wist hij voetbal 4, dus die lijkt er nog. Ja. Zullen we nu wat vertellen, hé? Ja. Wie wat gebeurt bij squallen, hè? Ja. Mem die stierde te wachten in de auto. Ja. En toen in één keer rond samen een hondje voorbij. Maar de hoender die nog vast. En zonder meisje bij. Ik denk, huh? En ze zit met mij naar achteruit op de spiegel. En toen zei ik daar een oude vrouw lezen. Die weer vallen, hé. Ja. Nou, dus ging ik er hut heen. Gaan we binnen een paar meisjes bij het oude vrouwtje. Het hondje gaan we weer ophalen. En toen, mem hier gelukkig een EHBO-tasje in de auto. Dus had men die pakt. Die vrouw hier een snij. Dan had men dat verboen. En nou weer gelukkig de boorman kwam er onriepen. Dus die vrouw is met de boorman in de auto hier en toen ze naar de huis had staan. Even te hechtje, denk ik. Weer wel een beetje een dippe snij. Wel schande, hè? Eerst de neus voorbij. Dan heel hoog en dan doen we zacht. En dan gaat hij weer omhoog. Maar ik denk dat de Samlo wat zeggen. Ja! Dat is een goed idee, hè? High five. Yeah. Hup. Maar dat is die een holtje. Eetje steekt hem hierachter. Ja. Maar net verbanen, hè? Handjes nog? Strek een beetje dan. Die mem? En als mem dan. Dan mem hier helemaal.
goed is, Marion. Verbaren we nou. Hoorde jij hem nog even? Ja, die heb ik correct alweer die doet men wat vaker. Want wist je wat? Dat is een beetje zwart. De tattoo is een beetje zwart. Dus maar vaker zonnebrand op. Dat wordt gauwer verbaan gauwer. Kijk je dat, hè? Ja. Ja. Wordt ik volle hitte. Als het met mijn haar maar het verschil viel. Hier bij de tattoos, weer het zwart. En die. Ja, verschil. Verschilt, hè? Hoe is het in een romte? Wat ik altijd al weten hoor. Het is grut en leeg. Prachtig en eenzaam. Heel koud en heel rustig. Wat kist je? Een oor. Oeh. Sterren en planeten. Een proteststern en ek oording. One planeten stjen. Binnen er gewoon in de romte? Ja. Ja, meestal binnen de 3 man in de romte. Soms meer. Waar? Die zit op wc. Oeh ja. Zullen we die eerst... Waar pis je ze? Zo jongens, waar pis je ze? In een piepje. Ze haal je de dop eraf, door een ventilator aan en die zoegt de pis in het piepje. Maar ik zie. Als kind net, hè? Want als je zwierte krijgt, dan vleent de pis die alweer. Ja. Dat is net zo fris, toch? Nee. Ik ga nog een nightje, want ik zei al, ik ben mij een nij theaterstuk, of een besteed theaterstuk dwanen. Ik ga er Joet de ruggen van regelen, hè? Want het is mijn auteursruggen natuurlijk, als het van de oren gezelschap is. Het theater had het spelen, maar de ruggen komen ergens uit Engeland. Dus, maar ik ga het regelen, dus dat is klikt. En het stuk wordt... Tadadadada. 2. Ja, dat zei sommigen van je misschien niks, sommigen misschien ik wel. Maar het stuk wordt spelen toch 2 mensen. En daar hebben we verkozen omdat we, nou ja, dan nou al starten kunnen mij oefenen. Hè. Dan ben je bij Kim Boeten oefenen en dan ben je mij weinig mensen. Mijn redbad hier maar 160 man, nou ja, dat slaagt het nou net. En ik met 2 man kist het stuk eventueel gauwer ja, verzetten of zeggen van hey, wie doet het toch net of wie verskoot. Nou, dat komt hier. Dus we zijn dan weer iets flexibeler met 2 spelers dan mij weer 120 man en al de omballingen 160 man zoals bij Redbad. Dus ja, dat geeft het wel. Het is een stuk dat speelt hem al in een kroeg. En voor de rest, ja, ik neem je hem zo nou eens even mij een repetitie. Dat je hem een beetje kietelen worden van hey, je gaat het hoor. En dan zoek ze kom gezellig zien in de theatertuin. Wij hopen ja. Augustus, september hopen we te spelen. En dat is afhankelijk van alle regels. Maar dat is het doel. Dus ik ga vet volle zin in. Dus dan kunnen we eindelijk spelen. Doei, zaak. Lekker voetballen. Doei. Oortassen. Ja, Doei. Oh, toetie. Nou, ik heb lekker voetballen. Dan ga ik naar huis. Brengt opa Ildo's thuis. Jelke zal zo thuis komen. En wat eten meidje. Oeps, bubbeltje. Eten meidje. Dat wikkel bang voor. Even wat eten meidje. En Joen, mijn bouwtje nog even te hut rennen. Nou ja, ik zou zeggen, vond je het een leuke vlog? Abonneer je. En zet blauwtong op heen. En via het net de chill app te downloaden van op die tablet als op de telefoon. Hey hoi!